Welcome, Maagd mensen. Het is de week van 11 tot en met 17. In deze week hebben jullie mee te maken met een bank financial institution waar heel veel van jullie Maagd mensen kom achter kom achter dat een Leo, een boodschatter en een ramman had collaboreer en accumulate heel veel rijkdom en een overheid institution of een international corporation nou zit de puzzel in elkaar te zetten en recognize hoe deze mensen hebben zoveel geld kunnen verdienen of hoe deze mensen komen aan zoveel geld, oké? Dan we bekijken, maandag is een goed dag, omdat maandag is zoiets als jullie Maagd mensen gaf op dat een Ramley of boodschappenman had jullie hier in gebruik in some soort van problematic situatie waar heel veel rijkdom is, als if deze mensen gebruiken jullie Maagd mensen om geld te verhuizen of transfer, dat soort situatie. Dus zoals als een bank financial institution recognize dat jullie Maagd mensen zijn somehow connected met deze Ramley of boodschappenmannen en wat ze doet en hoe ze aan zijn rijkdom komt. In de center van de week daar is some soort van zorgen dat komt op voor heel veel van jullie Maagd mensen. En jullie Maagd mensen krijgen some sort of a problematic situatie concerning vrienden en kennis, misschien zakelijke mensen, problemen met deze mensen waar verzorging over heel veel geld. Je hebt mee te maken met een stierkennis en heel veel geld wat de stierkennis en een tweeling hebben genomen, waar een huge corporation komt achter een stierpersoon en een tweeling om geld te gaan opzoeken waar een bepaalde amount van geld is gebleven. Oké. Donderdag is een positieve dag. Donderdag, ik zie dat jullie gaan even samen ontmoeten, oude vrienden en kennis. Even uitstappen, even samen een hapje gaan doen. Some sort of positive news komt van uit de richting van kennis en vriend. Misschien is oude familielid neem contact op, dus verwacht dat. Dan zien wij op vrijdag. Vrijdags komt achter waar een heleboel geld is gebleven. Zo is het een tweeling zat jullie Maagd mensen situatie uit te zoeken. En ik zie problematische situatie voor jullie Maagd. Als jullie Maagd het collaboreren met een waterman of een weeskaalpersoon, there is some sort of a problematic situatie, omdat some sort of a communicatie komt in de weekend van een vriend. Dat is een tweeling, dat gaat je op de hoogte bracht over waar heel veel geld is gebleven. Zoals als deze persoon komt achter dat iemand had je either opgelikt of genomen geld wat was niet van zo. Dus je ziet, there is some sort of a problematic situatie. En als je bent iemand die werkt in een financial institution of een bank of zo, moeilijkheid omdat mensen, het is zoiets als er is problematic situatie, financial afdeling en zo. En mensen komen achter dat misschien uitbetaling dat was supposed gedaan is niet gedaan. Dat soort van situatie. En iemand kan je advies geven dat een betaling dat je moet uitkrijgen uit je nood krijgen. En die gaat het geld even aan jou teruggeven. Dus dit is best wel goed. En de zorg is voor een
stier, vrienden of kennis. Oké, heel veel van jullie maken some sort of a conflict surrounding vrienden of kennis. En een stier en een tweeling is nou in de knop om geld, omdat hier zie je, dit is de huis van de tweeling en de stier. En hier in de huis van de tweeling recognize je dat er is heleboel geld. En als je kijkt, de tweeling is hier, is op zoek. En de tweeling recognize dat vrienden of een kennis kunnen heel veel geld uitkomen. En mensen is nou op zoek naar waar daar geld is. Maar het is zoiets als een oud kennis van de verleden. Komt terug om jullie tweeling, om jullie maagdmensen, om te helpen. Een problematische situatie met geld dat was gemist. Help je deze geld te vinden. Dat is best wel positief. Dus het is een kort en krachtige week. Het is een week waar heel veel van jullie hebben een problematische situatie. Waar heel veel van jullie komen achter dat een ramlie of boodschapman het gemaskereerd een situatie in het verleden. En nu een oude kennis of vriend komt jullie om te helpen om deze problematische situatie op te lossen. De Cooperation Institution komt nu achter dat vrienden van jullie uit een heleboel samenwerking waar die hebben jou helemaal uitgekleed financieel en geld wordt teruggegeven of teruggevonden. Okay? Dus het is een raar tijdslijn voor sommigen van jullie. Maandag is een goed dag, vrijdag is een goed dag. Donderdag verwacht iemand van een oud kennis of zo contact met jou op te nemen en dat is best wel positief. Woensdag is een dag van zorgzaam over kennis, vrienden, kennis. Dus hou vast hier aan. Maar donderdag is een zeer positieve dag waar this bericht van een oude kennis of zo is. The bericht wordt positief. Oké? Namaste.